In deze video dan ga ik proberen even wat vragen te beantwoorden over het soort aandacht dat je nou eigenlijk aan je vogel moet geven. Er wordt natuurlijk vaak gezegd, oké, als ik de vraag krijg, moet ik 1 of 2 vogels thuis houden? En dan zeg ik van, het hangt er maar vanaf hoeveel aandacht je ze kunt geven. Maar wat bedoelen we nou eigenlijk met die aandacht? Wat kun je eigenlijk met je vogel doen als die bij jou in huis woont, als zijnde een kameraadje? Nou, we zijn het er inmiddels over eens dat het niet de bedoeling is om een vogel de hele dag in de kooi te stoppen. En vervolgens naar je werk te gaan en als je terugkomt om nog eens even 5 minuten aandacht te geven. Dat niet gaat werken, dat mogen duidelijk zijn. Maar wat dan wel? Een pirura, een aratinga, een kaik, een amazon of een andere papegaaiensoort. Ze kunnen, zoals inmiddels bekend is, een aardige leeftijd bereiken. Nou, wat ga je die 30 jaar lang of meer met ze doen? En wat is dan precies die aandacht die je ze kunt geven, zodat het echt een leuke relatie met dat dier wordt? En dat dier, en dat moet eigenlijk het uitgangspunt zijn, dat dier een gelukkig leven in huis heeft. Want dat is wel degelijk mogelijk. Het zomaar goedkeuren of afkeuren van het houden van een vogel in huis, in plaats van in de natuur of in plaats van in een volière, dat is allebei kortzichtig. Er is altijd een bepaalde visie die er toe moet leiden waarom je dat wel of niet vindt. Nou, ik wil even een paar punten doornemen om een beetje aandacht te geven aan dat onderwerp van wat doe je nou eigenlijk met je vogel. Waar we het even over hebben, dat is wat voor aandacht. Dus wat kun je eigenlijk met je vogel doen in plaats van alleen maar in de kooi en eten of tijd enzovoort. Nou, allereerst, wat het lijkt misschien heel stomzinnig, maar het is toch goed om dat even als een goed beeld voor je te zien. Het eerste wat belangrijk is, dat is aandacht en ik noem dat maar even in de vorm van kroebelen. Dus gewoon persoonlijk aandacht geven, zonder dat daar verder enige verplichting aan verbonden is, aan je vogel. Nou, dat kan zijn, als die aaien in zijn nek lekker vindt, dan doe je dat. Op zijn rug in je hand houden, als die dat lekker vindt, dan doe je dat. Als die aandacht er maar is. Of gewoon met hem praten, of een liedje fluiten dat hij het nadoet. Dat zijn allemaal mogelijkheden, maar dat hou ik even als kroelen. Dat is een soort basisaandacht. Wat iedereen wel weet, misschien niet altijd doet, maar wat in ieder geval heel belangrijk is om die vertrouwensrelatie tussen jou en je vogel te laten groeien. Of in stand te houden, noem maar wel. Nou, de tweede mogelijkheid is door je vogel te trainen. Nou, wat bedoel ik eigenlijk met trainen? Allereerst het aanleren van basisvaardigheden. Basisvaardigheden. Nou, wat zijn nou basisvaardigheden? Nou, dat zijn vaardigheden die een vogel nodig heeft om in een gezinssituatie of in een huis te kunnen functioneren. In een volière van 10 meter lang en 5 meter breed ergens in een tuin. Daar hebben ze hele andere vaardigheden nodig dan in een woonkamer met 5 kinderen, een televisie, een piano en noem maar op. Dat is aanpassen aan de manier van leven. Nou, dat kan, want het zijn intelligente dieren en je kunt ze inderdaad veel leren. Een basisvaardigheid is bijvoorbeeld het opstappen en het afstappen. Zeggen, ja, maar ja, dat weten we. Ja, maar proberen nou, we gaan even vanaf het begin beginnen. Met de simpele dingen. En dan gaan we zien dat er veel meer mogelijk is dan je in eerste instantie zou denken. En waarschijnlijk dan de meeste mensen weten die een vogel in huis hebben. En of ik nou heb over een grasparkiet, over een valkparkiet, over een pirura, een kaik, een witoogaratinga, maisparkiet of een amazone of een grijze roodstaart. Dit soort zaken zijn voor al die kromsnavels van toepassing. Bij de een zul je verder kunnen gaan dan met de ander. Maar ik ken ook de grasparkieten die gewoon de oren van je hoofd kletsen, die precies doen wat je zegt. Kom naar me toe, ze komen naar je toe en ze kunnen dat zelfs buiten, kunnen ze dat doen.
Er is veel meer mogelijk dan je denkt. En daar, om daar meer in te leren, om daar zelf meer van te leren, is het goed om te beginnen de dingen even op een rijtje te hebben. Van wat is wat en wat hoort waar thuis. Dus basisvaardigheden, dingen als opstappen. Nou, ook een basisvaardigheid, pootje geven. Dat zijn dingen die niet alleen grappig zijn om te kunnen, maar die ook een functie hebben. Wat is de functie van pootje geven? Pootje geven, dan leert de vogel dat hij iets kan leren. Dat als hij een bepaalde handeling verricht, dat hij daarvoor beloond wordt. Dat is een heel belangrijk principe in het trainen. Dat die vogel begrijpt, van als ik dit en dit doe, dan volgt er dat en dat. En dat is positief. Nou, als dat eenmaal begrepen wordt, dan opent dat de deur naar heel veel meer dingen te leren. Vergelijk het maar met honden die naar een puppytraining gaan. Ze moeten leren zindelijk worden. Ze moeten apporteren. Nou, noem alles op wat je met honden kunt doen. Heel veel van die dingen die kun je ook met vogels kun je die toepassen. Dat is een belangrijk ding. Wat ook heel goed is om te leren, is bijvoorbeeld zindelijkheid, wat ik net al zei. Poepen op commando, noem het maar even zo. Dan weet iedereen waar het over gaat. Dus leer hem niet overal in huis zijn behoefte maar te laten vallen op het moment wanneer hij dat wil. Je kunt ze leren, al zijn ze zo groot, om op één bepaalde plaats, waar jij dat wil, ook nog wanneer jij dat wil, te poepen. Nou, hoe leer je dat nou aan? Daar komen we later nog op terug. Maar het is in principe niet moeilijk. Dat is een ding wat je een vogel kunt aanleren in een kwartiertje tijd, hooguit. Nou, wat je dan verder nog met trainen kunt gaan doen, dat heb je de basisvaardigheden, maar je hebt ook zogenaamde kunstjes. Dan zeg je van ja, hallo, het is geen circus en waarom moet mijn vogel nou kunstjes leren? Oh, we gaan even terug. Wat moet ik in die 30 jaar dat ik mijn vogel heb, wat moet ik allemaal met hem doen? Hoe besteed ik dan die aandacht? Ik wil hem al veel aandacht geven, maar wat is dat dan voor aandacht? He? Dat willen we toch weten? Ja, natuurlijk. Dus dat is belangrijk. Een kunstje doen is niet om dat beest een circusdier te maken. Dat heeft een functie die hetzelfde teweeg brengt als wat vogels onderling zouden doen als ze in de natuur met elkaar spelen. En die dieren die zijn niet alleen maar aan het eten de hele dag, ook al scheelt het niet veel. Er wordt gestoeid, er wordt achteraan gezeten, er wordt uitgedaagd, noem alles maar op. Als jij ze iets kunt laten doen, een activiteit waarmee zowel jij als die vogel betrokken is, dan vinden ze dat helemaal schitterend. Deze dan nu even niet. Maar dan ben je dus met ze bezig. En die bezigheid, dat is juist die sociale contact. Dat is waar het om gaat. En daarnaast is het ook nog heel erg leuk om te zien dat ze hun intelligentie gebruiken. Dus ze kunstje leren. Ja, wat voor kunstje dan? Ik ga hem toch niet leren fietsen. Nou ja, je hoeft geen tegennatuurlijk gedrag te gaan cultiveren. Al heb ik er op zich niks op tegen als ik een vogel zie fietsen. Als het beest er lol in heeft. Ja, waarom niet? Kunstje. Nou, wat is een kunstje? Iets bijvoorbeeld op de grond rollen. Hè? Dat hij op zijn rug gaat liggen uit zichzelf. Dat hij zich op zijn zij keert en dat hij zich vervolgens helemaal omdraait. Dat is bijvoorbeeld iets wat je een vogel met niet al te veel moeite kunt leren. En dat ziet er grappig uit. Je bent met hem bezig, hij is met jou bezig en ze hebben er de grootste lol in. Nou, een pootje geven als iemand aankomt. Dus je krijgt visite en nou, iedereen krijgt een hand en de vogel ook. Dat is iets echt niet moeilijk aan te leren, maar dat kun je ook allemaal aanleren. Dus je kunt het zien als een basisvaardigheid, maar in een wat vergevorderde stadium, dan is het ook makkelijk om daar wat verder mee te gaan. Hè? Dat die gewoon echt braaf, iedereen uit eigen initiatief bedoel ik. Hè? Hier is het basisvaardigheid, stap maar op, geef een pootje, dat noem ik basisvaardigheid. Maar als die een persoon ontmoet en dan uit zichzelf weet van oh, ik geef hem eerst een pootje, dat is even een stapje verder.